Wel, ik was aan het werken op de spoedgevallen in het ziekenhuis in Aalst. En toen hoorden wij op de radio van de brandweer en de ziekenwagens dat er iets gebeurd was. Toen werden wij verwittigd door het hulpcentrum 100, dus de dispatching, om te zeggen dat er een slachtpartij aan de gang was in een kinderdagverblijf. Wat er heel goed was aan dat programma en vooral aan dit onderdeel was dat deze man, de baas van het ziekenhuis waar die gewonden waren binnengebracht, althans de baas van de afdeling waar die werden bekeken, dat hij daar 's avonds zat. Terwijl ik geloof dat hij om 8 uur nog bij een persconferentie was betrokken in België. En 's avonds zat hij bij ons. Was bovendien een buitengewoon goede spreker met de juiste intonatie over zo'n drama. Namelijk wel goed vertellen, maar ook niet van kijk mij eens op de televisie. Wij hebben later gehoord van Belgische collega's dat ze heel jaloers waren dat deze man in onze uitzending zat, terwijl daar op de Belgische televisie met mindere goden moest worden gewerkt. Deze man zei ook van ja, hij kende ons programma niet zo goed, maar hij had van een ander dan weer gehoord dat het bij Pauw en Witteman zo prettig was. Dus dat was ook een extra reden voor hem om te gaan. De opvattingen van de moslimse leiders, de mannen met baarden in moskeeën in binnen- en buitenland die goed contact met elkaar houden en die in stijgende mate in detail bepalen wat wij in Nederland wel en niet mogen doen. Dat is de islam. Wat bepaalt iemand uit Verwegistan wat wij hier in Nederland moeten doen? Nou, er is dus bijvoorbeeld geprobeerd door mannen met baarden om, god, het is een hele goede vraag. In dit geval zou je denken, nou, Tovik Dibi die krijgt er nog een zware dobber aan om Hans Jansen tegemoet te treden op dit verbale slagveld. Maar dat bleek niet het geval te zijn. Tovik Dibi ging dit eigenlijk vrij gemakkelijk af. Ja, het was eigenlijk een totale overwinning voor hem. Waarom ik het leuker vind dat dit onderwerp beter bekeken wordt dan het vorige onderwerp, is dat hier niet alleen de productie goed is geweest van ons programma, zoals bij het vorige onderwerp, dat we de juiste man op het juiste moment hebben, maar dat we hier zelf ook het initiatief nog dat extra ding hebben gedaan, het initiatief hebben genomen om tot een discussie te komen tussen twee mensen die allebei een belangrijke of behartenswaardige mening hebben en die stevig genoeg in de schoenen staan om die strijd ook aan te gaan. En in die hele discussie vind ik godzijdank wel terug dat mensen zeggen het parlement is het belangrijkste enzovoorts. Maar het gaat nog verder. Het gaat over de roots, de basis van onze constitutie. En dat is dat controle en macht op dit punt, op het essentiële punt, en zeker als het over oorlog gaat, over iets als oorlog, dat het godsonmogelijk is dat ter wille van de vorming van een macht, een kabinet, de controlefunctie uitgeschakeld wordt. Dat de kijker dit waardeert, dat is eigenlijk, vind ik het misschien wel het meest opmerkelijke. Want het is 11 uur 's avonds. Hij praat heel erg langzaam, maar wel in schitterende en prachtige zinnen. Zo iemand heb je niet vaak in de uitzending. En het gaat over een heel belangrijk politiek thema, namelijk het Irak-onderzoek. Maar het is toch een ongebruikelijke gast in onze uitzending. Ik denk dat de charme ook de exclusiviteit is. Van Mierlo komt bijna nooit meer op televisie. Dat heeft met zijn leeftijd en zijn ziekte te maken. Maar dit vond hij zo belangrijk dat hij heel graag wilde komen. En dat maak je ook niet vaak mee. Ik kreeg er erg veel reacties op, ook van mensen uit het politieke veld. Van goed dat Van Mierlo dat gezegd heeft bij jullie. Dus we waren er blij om. En het is ook wat Paul zegt, het is fijn om een podium te zijn voor dit soort mensen ook. Als ik 's morgens wakker word, dan lees ik de Bijbel en dan ik heb een relatie met God. En het rare is nu dat er zijn dus mensen die hebben dus geen fantasie genoeg om te verklaren hoe je van het eerste lichtvlekje een oog kon maken. Maar die hebben wel fantasie genoeg om te denken dat er een kerel met een baard bovenop een wolk zat die in 7 dagen tijd dacht van nou... 6, excuseer. Hij moest ook rusten. Hoe zeg ik dat nou lief? Zonder dat je meteen mensen schoffeert. Maar laten we zeggen... mensen in een totaal andere wereld leven. Ja, mensen die in een totaal andere wereld leven. We hebben af en toe een paar van die moslims aan tafel. En we hebben ook wel een paar van dat soort streng christelijke mensen aan tafel. Dat zijn natuurlijk altijd hele rare types die op een hele andere manier denken over het leven en de wereld. Zoals, in ieder geval zoals wij over denken en de meeste mensen. En als die twee culturen dus clashen aan een tafel op een leuke en beschaafde en zelfs soms vrolijke manier, dan levert dat hele leuke televisie op. Omdat je soms denkt, hoe kan het dat iemand die er precies zo uitziet als ik zulke andere gedachten heeft? En er zit niets heel gemeens in ook.
Ik vind het weerzinwekkend allemaal. Kijk, het is al heel erg dat Joran zoiets doet. Maar om daar dan nog weer amusement van te gaan maken... dat is natuurlijk helemaal disgusting. Nou, het is journalistiek. Ja, journalistiek. Je ziet toch hoe ver het gaat. Waarom is er dan geen vrouw die undercover de Thaise hoer kan spelen... en dan dat zaakje verder oplost? Het is allemaal dat verhaal van met de Emmy Award boven je hoofd staan... en dan de vrouw van een meisje dat vermoord is... dat is volgens mij een tragedie en geen amusement. Ja, het is spektakel. En het is ruzie. Maar het is ook weer ruzie tussen mensen die het wel aankunnen. Ik bedoel, soms kan ruzie ook vervelend zijn... omdat je denkt, ja, er wordt iemand afgemaakt... die kan zich eigenlijk niet verdedigen. Of weet ik wel. Dit zijn twee verbaal zeer begaafde types... die met elkaar op het hardst in de clinch gaan. En dan wil je als kijker wel weten hoe dat afloopt. Nou, het loopt af zonder dat ze elkaar een hand gaven. Zo weet ik me nog wel te herinneren. Sterker nog, dat ze in aparte ruimtes na afloop stonden. Wij staan normaal gesproken, drinken we na afloop met de gasten en ook met het publiek nog een drankje op de goede afloop en op het einde van de dag. En in dit geval was het zo dat Freek in de gang stond en Peter in die ruimte stond waar we met de gasten drinken. En dat Paul en ik gependeld hebben tussen die twee eilanden. En dat dan Freek zijn telefoon pakte en een paar sms'jes las en zei... nou, ik krijg alleen maar goede reacties. En dan stond ik daarna weer bij Peter R. de Vries en die pakte dan zijn telefoon en zei... nou, ik krijg alleen maar goede reacties. Engelen zingen en ieder pasgeboren kind... Dat is wel genoeg, hè?